Hey. Hey, Laurens. Eline, wat ben jij nou weer aan het doen, joh? Ik ben speciaal voor jou. Speciaal, ben ik iets heel lekkers aan maken. Ja, ik ben binnenkort jarig, dus ik dacht, ik ga lekker tracteren. Lekker cakeje, een beetje slagroom erop. Maar ik dacht, dat is een beetje saai. Kijk, want het mist gewoon iets, dacht ik. Dus ik dacht, ik ga gewoon lekker karamel maken. Oh. En dan doen we lekker karamelsausje erbovenop. Dat klinkt wel goed. En dan is het gewoon helemaal top. Helemaal perfect. Weet je wat je ook met suiker kan doen? Nou, Daarvoor moeten we naar het lab. Zo, let's go. Ik had jou toch verteld dat je veel leukere dingen kon doen met suiker? ja. Nou, dit is een van die veel leukere dingen. Ik ga vandaag namelijk een koolstofworm maken. Oké. Ja, dus wat ik eigenlijk heb gedaan, is ik heb een mengsel gemaakt van suiker en bicarbonaat. Dan heb ik een klein beetje hele brandbare stof, namelijk ethanol, bij gedaan. En die ga ik zo meteen in de fik zetten, om te kijken wat er gebeurt. Zo, plot twist. Ja. Oké. Ik heb hier het zand en daar maak ik een klein holletje in, waar zo meteen de suikermengsel terecht kan komen. En daar giet ik een klein beetje ethanol in. Top. Zo, genoeg om het zand een beetje te verzadigen, maar niet zoveel dat het eeuwig blijft branden. Vervolgens pak ik dat suiker, ethanol, bicarbonaatmengsel en dan zet ik in dat holletje. Nou, dan pak ik mijn brandbare ethanol, die zet ik gewoon netjes hier weer terug. En dan heb ik mijn vuur. En wat er nu eigenlijk gaat gebeuren is dat die twee componenten door de warmte gaan beginnen met reageren. Er komen allemaal zwarte bolletjes op. Ja, al die zwarte bolletjes is precies wat ik wil. Ja. Kun je een beetje bedenken wat er gaat gebeuren? Het gaat zometeen wel heel lekker ruiken. Jammer voor het kijken thuis dat we geen geur-tv hebben. Maar anders dan moeten we dat maar Wauw. een keertje proberen. Ja, die suiker verbrandt gewoon. Dit is eigenlijk ook een karamellisatie, maar dan gewoon te hard. Ja, en eigenlijk te ver door. Want als je dit thuis op je cake smeert, dan heb je geen blij mensen thuis, denk ik. Daar wordt echt helemaal niemand blij van. Nee. Oh, kijk. Oh, daar gaat hij heel netjes. Zie je dat? Je krijgt eigenlijk een soort van vorming van een hele zwarte massa. Ja? En die slokt als het ware dat kleine stukje, die toren helemaal op. Kun je het onderaan bij dat randje, zie je dat? Kun je het ook helemaal zien bubbelen? Oh ja, nu komt hij. Dat is waar die reactie is. Oh, wauw. Wow. Daar gaat hij. Oh, dit is de beste tot nu toe. Ja. Misschien is het toch wel beter dan karamel maken. Omdat je ook wel nu het karamelgeurtje hebt. Ja, je hebt wel die geur. Je kunt alsnog je cake eten. Maar je hebt alleen geen karamelsaus. Nee. Je hebt een episch experiment. Is hij nou bijna klaar? Ja. Lijkt er een beetje. Maar hij gaat niet zo hard meer, hè? Nee, de meeste sensatie is eigenlijk wel geweest. Ja. Misschien had ik toch meer ethanol moeten toevoegen. Nou, ik ben zeer tevreden. Ja. We hebben net het experiment gezien waarin we een koolstofworm maakten met sommige chemicaliën die we makkelijk thuis kunnen vinden. We hebben suiker gebruikt, we hebben baksoda gebruikt en een beetje ethanol om de boel aan te steken. Maar wat gebeurt er nou precies? Net als bij alle andere chemie gebeuren er eigenlijk reacties. Stoffen worden door middel van een bepaalde bewerking omgezet in andere stoffen. In dit geval gebeurt er een ontledings- en een verbrandingsreactie. De verbrandingsreactie heb je waarschijnlijk wel snel ontdekt. Dat is namelijk de ethanol die we met behulp van een klein vlammetje aan kunnen steken en daarbij komt voornamelijk warmte, CO2 en water vrij. Die warmte hebben we nodig voor de andere reactie, de ontledingsreactie. We hebben namelijk ons suiker en ons bakpoeder. En die twee kunnen allebei ontleden. Als suiker ontleedt, ontstaat er koolstof en water. En als bakpoeder ontleedt, ontstaat er voornamelijk CO2 en ook water. Het mooie voor die koolstofworm is dan dat op het moment dat die koolstof ontstaat, er eigenlijk een vaste stof ontstaat. En als je die gemengd hebt, kun je vervolgens met behulp van die bakpoeder een gas laten ontstaan dat als het ware gevangen wordt door de koolstof. Als je dat heel rustig laat gebeuren, krijg je dus dat er een structuur ontstaat. En door de juiste verhouding van het bakpoeder en de koolstof te laten ontstaan, krijg je dus een hele mooie sliert die als het ware als een soort van alienarm naar je toe grijpt. Dat is dus eigenlijk wat er gebeurt tijdens dat experiment met de koolstofworm. Nou, proost! Cheers! Misschien minder spectaculair, maar wel een stuk lekkerder.